Maar dit lood waren inwoners van Sleert van de Moonwekker. Het balwerk verliest 32 beeldbepalende kastanjebjem. Dat vertriet van de inwoners. Liek als vrouw Pander die al 60 jaar in het skaat van de bjem wennet. Ik vind het heel erg. Hè? We zitten te doen, dat wil ik wel weten. Ja. Dat is nu eenmaal zo. Je gaat zo lang wennen en als ben zijn er zochten weer ook kastanjes. Ik ben hier geboren, dus ik wil altijd met balwerk kastanjes zieken. Dat is alle groeirazen. Ja, nou ja. Maar nevens de gemeente kent het net oors. De oude weekend of oude maanden binnen regelmatig dikke takken uit deze BM waaid. En nog met name het seizoen begint. Hier een soort meesten binnen en als het met scootjes ziet, dan is het hartstikke druk in Sleert. Door we het net langer aan om deze BM stil te laten. Waar kun je nou zien dat die BM ziek binnen? Dat kun je zien onder de bloederij, onder de stam, onder de barst. En hoe slim is dat dan? Nou ja, ze beginnen te rotzen en op te fretten en ja, ze worden zwak. De taken breken er samen uit. Er zit een hele dikke takken daar. 2 weken geleden is hij eruit gevallen en die voelde precies op het paard. En er ran verderop een paar meisjes. En nou ja, je zit een restaurant hier en die heeft hier een terras. Ja, dat risico kunnen we gewoon net nemen om daar niks aan te doen. Want die takken die vallen er samen uit spontaan. Het hoeft niet te waaien. Op het plak van de kastanjebjem komen linebjem. Vooraan staan al hele soort iepen. Nou, we willen net alles in de iepen hebben, want als we daar een keer ziekte krijgen, hebben we weer niks. Dus we zijn de linebjem, daar ben op dit moment nog de meest gezongen bjem, dus de linebjem trekken we terug. Maar het zal wel even doorje voordat die extra beeld bepalend binnen. Dat beleef ik niet meer. Nou, mijn beppe die ging vroeger al naar de balwerksbjem, zo mooi dat ze winnen. Nou ja, dat is 150 jaar lint. Nou, ja. En dat is alle graag fut.